Je bent vaak alleen nog in het veld op plakken. Werd net een volle oren mensen binnen, dus ja, er kan wel wat gebeuren. En dan, dan is het mooi dat je toch iets hebben. Hè? Meestal zorg ik oors naar jou. Tafersjochhouders van het Frieske Geer rennen zo'n 3 weken met zwiere uitrusting. De staan hem de groene boa's in de natuur in met stekvest, pepperspray, wapenstok, hoornboeien en bodycam. Ze merken dat ze die heel veel vaker neder gaan. Je komt steeds meer mensen tegen die toch vinden van, goed, wat doe je hier eigenlijk en wat bemoei je je mee? Ondanks dat wij hier zijn voor het toezicht. Ze vinden het vervelend als je ze aanspreekt op hun gedrag wat niet deugt. En dat noem ik met name even losse honden. Mensen die fietsen in gebieden waar het niet mag. En mensen die gewoon wandelen in gebieden die afgesloten zijn. Illegaal kamperen, dat soort dingen allemaal komen we tegen. Het is nevens Richard net de bedoeling dat de groene boa's nog vaker ingrijpen. De bewapening is er vooral ter bescherming en de-escalage in gevaarlijke situaties. Richard had zelfs al meerdere keren meemaken dat mensen agressief waren in hem. Een tijd terug heb ik het zelf gehad dat iemand was het zo niet eens met zijn bekeuring. Die zou mij met een stok te lijf. Die heb ik 2 keer kunnen afweren. Maar goed, dat zijn toch dingen die je tegenkomt in het veld. En dat mensen, je weet nooit wat je tegenkomt en je weet ook niet wie je tegenkomt in het veld. Het Frieske Geer vreeg al langer om zwierde materieel voor haar boa's. Vooral omdat collega's van onder oren Staatsbosbeheer, Natuurmonumenten en de FUMO er al wel mee roen. Wil zij dezelfde taken hebben. Had ik die jaren bijvoorbeeld, Richard had dat meer gehad met Staatsboswerken. En dan wij maken ik wel eens combi, Staatsbosbeheer met Frieske Geer. Die man hier dan bijvoorbeeld al bewapening. Nou, dan sta je dus mooi met elkaar bij een fietser die een training maakt en jou staat daar zonder. Dan wil je oorzoons jongen als degene die de bewapening had. Vanwege toenemende drugscriminaliteit zuidelijker in het Loon pleit zich woonpartijen ook al voor nog zwierde geskut. Liek als vuurwapens en hoen. Maar Safir zult die Friesland voor eerst net komen, denkt Bert. De meeste mensen begrijpen wel waarom wat wij regels hebben en dat ze zich er aan houden moeten.